Ik ben dus Marcel Celis, in 1972 al reeds afgestudeerd aan de toenmalige Rijksuniversiteit Gent als kunsthistoricus en archeoloog. Een drietal jaar later ben ik aan het werk gegaan bij ook de toenmalige Rijksdienst voor Monumenten en Landschappen, voor de latere Vlaamse gemeenschap. En dat is eigenlijk het begin geweest van alles. Ik herinner me zeer goed die heel kleine brochure die gepubliceerd was geworden door de grootmaarschalk van het Hof, kolonel de Laquitule. Een heel eenvoudige brochure waarin gewag werd gemaakt van overblijfselen van de hertogelijke kapel onder een van de gebouwen van het Koningsplein. Met ook reeds een primitieve opmeting van die kapel. Men moet zich voorstellen dat in het begin van de jaren 80 dit land helemaal aan hervorming of bezig was met een hervorming. Het was de periode van de regionalisering en de bestaande instellingen veranderden voortdurend van plaats en van vorm. Op een bepaald moment, omstreeks 1984, was ik zowat de enige nog ter plekke die iets te maken had met het erfgoed in Brussel. Omdat de Franstalige collega's bijna allemaal verhuisd waren naar Wallonië. En dat is eigenlijk de reden waarom ik bij die site ben betrokken geraakt, stilaan. Op een gegeven moment werd aan de Koninklijke Commissie een aanvraag ingediend door het Brusselse gewest voor de aanleg van een parkeerplaats achter het gebouw van de voormalige Lloyds Bank. Ik herinnerde mij ook daar dat in de heruitgave van Histoire de la Ville de Bruxelles door Mina Martens, dat er een paar foto's waren van oude stenen, gotische kapitelen in het gebouw achter de oude Lloyds Bank. Ik heb dat dus gesignaleerd aan de leden van de Koninklijke Commissie en onze voorzitter, Victor Martini, die een autoriteit was in zaken erfgoed en architectuur in Brussel, heeft zich gewoon naar mij gekeerd en gezegd: Marcel, va une faveur. Dat was zo, want wij spraken beide talen uiteraard. Ik ben dus op een vrijdagnamiddag hierheen gekomen. De deuren waren open en voor mij was er een trap. Ik heb de trap genomen naar beneden. Het was halfdonker en achter en boven de boekenrekken aan de weerszijde van de gangen waren er inderdaad een paar sporen zichtbaar van gewelven van oude steen. Het was duidelijk voor de Koninklijke Commissie dat een onderzoek zich opdrong, maar er was niemand ter plekke meer die dat kon doen. Ook de Nationale Dienst voor Opgravingen was opgesplitst. Maar het toeval wou dat mijn directeur Edgar Goedleven, die Victor Martini heel goed kende, dat hij ook zich omringd had met enkele architecten, een archeoloog, een paar restaurateurs. En dat toevallig de archeoloog, die mijn oude studiegenoot Dirk van Eenogen was, dat hij tijd had en ter beschikking was. En zo is dat begonnen. Tegelijkertijd was André Matthijs, die op de toenmalige dienst voor opgravingen als Franstalige aan het werk gesteld was. André Matthijs was door de stad Brussel gelast geworden met een onderzoek naar de overblijfselen van de hertogelijke kapel. Omwille van de gewestvorming is hij na enige tijd verhuisd naar Wallonië evenzeer. En omdat we elkaar kenden, heeft hij ook gezegd gewoon: Marcel, neem het onderzoek over. Dus hebben Dirk van Eenogen en ikzelf ons nadien voor ook een tweetal jaar toegelegd op vooral opmetingen, maar ook een aantal onderzoeksleuren in het complex van de voormalige kapel. Dat onderzoek is ook gepubliceerd geworden door ons in het tijdschrift dat wij hadden, in het tijdschrift Monumenten en Landschappen. Ik denk dat die twee publicaties ook heel wat hebben bijgedragen tot de herwaardering van de hele plek. Koudenberg, dat is op een paar minuten tijd
onderduiken vanuit de 21ste eeuw, meer dan 400 jaar eerder. En plots met beide voeten op de bodem opnieuw in bijna de oorsprong van Brussel te belanden. Wanneer men het kelderniveau van de hertogelijke kapel verlaat via die doorbraak in de buitenmuur en men plots in de Isabellastraat belandt, in een totaal ander volume, en dan plots stelt men eigenlijk vast dat dit een enorm complex moet zijn geweest. Want in de kelders uiteraard, het is indrukwekkend, maar men kan niet vergelijken. Maar eens in de straat ziet men plots hoe groot dit moet geweest zijn. En dat aan de ene kant dit complex verrees en aan de andere kant een kleiner complex, dat van het Hof van Hoogstraat. Dat is volgens mij altijd een indrukwekkend moment geweest, ja.